Alright, we staan hier op Brussels Airport. Wij gaan naar New York en daarna naar Fort Lauderdale voor te werken met een van de beste marketeers ter wereld. Ik bedoel, wie doet dat nog? Wie doet dat nog? Niemand. Niemand doet het zoals ons. Kisho gaat ook mee. Dus we gaan jullie helemaal meenemen in die trip. Let's go. Welcome to the house. We zien een ads maken en fantastisch. Alright, voilà. We zijn goed en welkom boord. We gaan nu naar Londen. Tussenvlucht en dan rechtstreeks JFK op. Eerste keer in New York voor mij, voor Kisho ook. We gaan heel veel zaken bezoeken. En het draait allemaal om content. We gaan echt gewoon keihard werken, tussendoor ook nog. Ja, maar ik ben echt super benieuwd. Let's get it. New York, we zijn er eindelijk. Het was een lange trip, het is nu dag 1 van New York. De reden waarom we hier zijn is voor business. Toen ik zoveel jaar geleden was begonnen, was mijn missie al duidelijk. Ik wil gewoon ondernemers helpen digitaliseren. Ik wil die het maximaal laten halen uit digitale marketing. Want ondernemers veranderen de wereld, die hebben het hart op de juiste plaats. En dat was toen de missie. En we zijn nog altijd aan die missie bezig. We gaan nu met 's werelds beste werken. Dat gaat echt over advertentieaccounts van honderden duizenden euro's per maand. Cutting edge marketingcampagnes. En wat wij gaan doen is letterlijk laptop openwieren en leren van die mannen. Er komen sprekers. Dus dat is in Fort Lauderdale. Maar hier gaan wij de beste content shooten dat we kunnen shooten voor jullie. We gaan jullie al dingen tonen en dingen laten zien en meenemen in verhalen dat echt waardevol gaan zijn voor jouw bedrijf. Kisho is hier ook aanwezig. Ik had natuurlijk met niemand liever hier gezeten dan de Kisho, de OG. Kisho, laten we eigenlijk even zien komen. Yo, in New York. Voilà. Het eerste wat wij gaan doen is wij gaan naar Cat's Deli en New York Classic. Let's go. Oké, we zijn hier in Cat's Deli, de New York Classic. Het is nu zaterdag, het is Labor Day weekend, dus we gaan nog rustig inbollen. En daarna is gewoon keihard werken, ook 24/7 content creëren, zelf nog meetings. Maandag is mijn eerste meeting op de 6 uur. Maar goed, we gaan dus eerst nog genieten van Cat's Deli. Die mannen die zijn al, die zijn 1800 of zo bezig. En het is gewoon een authentieke ervaring. We hebben miljoenen plays op TikTok. Je ziet dat hier ook. Die rij is gewoon gigantisch door de power of social media. En daarmee gaan wij dat ook testen. Pastrami sandwich, Bud Light, Diet Coke. Dat is de combo waar wij voor gaan gaan. Dus let's go. De bestelling is net iets anders geworden, want ze hebben er gewoon stellen van een tap. Ja, dat kunnen we thuis ook drinken. Water, Pepsi, uiteraard de fries en dan de classic pastrami sandwich. Oké, first bite. Totally worth the hype. Ja. Zoals alle andere French fries in Amerika, veel te groot. Niet zout genoeg, maar die pastrami sandwich is zo goed. Hier de New York Pepsi Light. God, I love America. What a fucking country. Good morning, New York City. Let's go, day 2 New York, bam.
man. Gewoon deze kunnen doen. Ik was hier net aan het joggen in Central Park en ik hoorde iemand naast mij zeggen van ja, ik heb moeite met het vinden van personeel. Dus zelfs hier in New York City is dat een ding dat mensen daar mee worstelen. Iedereen doet namelijk volledig hetzelfde. Iedereen zet van die saaie opsommingslijsten online en dan maar hopen dat mensen reageren. Nee, je wilt een job gaan verkopen met foto's, met video's, met aparte landingspagina's. Ik heb daar een systeem voor ontwikkeld samen met mijn team om 2 tot 10 mensen aan te werven, gegarandeerd. Het enige wat ik nu weet aangekomen aan hier de Brooklyn Bridge. We gaan hier nog exploren. En we gaan natuurlijk ook content brengen over alles wat gerelateerd is aan marketing en ook wat we hier leren, ook de ideeën dat we gaan uitwisselen met andere agency owners van over heel de wereld. Tot nu toe al echt gewoon fantastisch. Waanzinnig gewoon hoe dat iedereen zoveel ambitie uitstraalt, hoe dat iedereen wil dat andere mensen winnen. Dat is echt make it together. Dat heb je hier heel hard die togetherness. Dat heb je niet in België op deze level tenminste. Die togetherness die wordt ook die wordt echt gecreëerd. Zo. In het begin van gebouwen staan er zo boodschappen van we doen deze samen en we gaan er samen voor. En natuurlijk ook heel directe boodschappen. Zoals bijvoorbeeld fire your employees, work with AI is een billboard recht over ons als we wakker worden. Echt tot nu toe al echt een experience. Dat vind ik het allerbeste van New York. Het is echt gewoon views upon views upon views upon views upon views. Als er mij één ding opvalt is, mensen zitten hier constant op hun telefoon. Zitten hier echt aan gekluisterd. Dat is het meest opmerkelijke als je hier rondloopt. En het is maar om één ding duidelijk te maken aan jullie. De tijd van digitaal is echt nu. Ik vraag mezelf soms af, zitten mensen nog langer in de echte wereld, dus niet geconnecteerd aan het internet, dan online? Volgens mij zijn mensen nu, en zeker de jeugd, langer online, langer in de digital space, dan dat ze gewoon echt nu leven in de echte wereld. En dat is opvallend. En waarom zeg ik dat? Niet om een of ander sociaal statement te maken, want ik kan ervan vinden wat ik wil. Dat maakt niet uit. Business owners, bedrijfseigenaren, moeten echt wakker schieten. Zeker in België. Dit spel, dat moet jij meesteren. Jij moet in staat zijn als bedrijfseigenaar om mensen die jullie nog niet kennen op het internet te converteren naar kopende klanten. Kijk rond in uw omgeving. De meest succesvolle ondernemers weten dat te doen. En zeker als wij nu hier zijn in de States, is dat pijnlijk duidelijk geworden. Of ja, pijnlijk. Ik wist het al langer natuurlijk, maar dit is insane. Mensen lopen echt met hun devices gewoon continu rond. Hebben Snapchat openstaan. Hier rechter, zie, check dat, film dat. Die hebben Snapchat openstaan, hebben Instagram openstaan. Die is op hun phone, die. Dat is insane. We hebben onlangs samengewerkt met ondernemers met 3 supermarkten. Als je wilt weten hoe dat gaat werken voor jou, ik heb daar een uitgebreide video van. Meer bewijs, meer videotestimonials en meer reviews. Maakt een gigantische impact. Dat is echt iets wat je conversie vele malen in de positieve zin gaat beïnvloeden. Het is echt iets dat je kan gebruiken in je e-books, je kan het gebruiken in al je communicatie eigenlijk op beurzen, je kunt het displayen op schermen, je laat het in retargeting zien, je laat het in creative zien, zodanig dat mensen vertrouwen krijgen. En daarom wil je actief heel veel reviews verzamelen, maar je wil mensen ook laten zeggen op video. Want met video kan je veel meer doen. Dat is echt vriendelijk voor de Andromeda update, dat je daar clips van kunt laten zien, dat je clips kunt gebruiken en dat je bijvoorbeeld een case kunt maken voor en na. Maar echt meer video reviews, meer reviews in het algemeen
gaan uw conversie enorm helpen. Alright, ja, dag 3. We begonnen echt super vroeg, we zijn echt al kapot. We hadden een meeting deze ochtend om 7 en de enigste spot om dat te doen was in onze hotelkamer. Want de Amerikanen zijn luid in ons hotel. Er is altijd muziek aan de gang. Maar ja, overal, deze stad ademt gewoon energie. Dus eenmaal dat je erin zit, word je gewoon niet meegezogen. Overall experience hier is gewoon crazy. Ja, gebouw na gebouw, views na views. Bangelijke stad. Alright, we zijn hier bij John's of Bleecker Street, een van de beste pizza places van de wereld volgens Dave Portner, een van de hoogst gerankte pizza's. Dus wij nemen jullie mee in een ongezouten review. Two person. We zitten nu in een Fisker, dat is een tegenhanger van Tesla. Het is momenteel 2:30. We zijn net naar de New York Public Library geweest. En we pakken jullie mee naar de Financial District, naar Wall Street. Tussen de bulls, de bears, de hedge fund managers en de Wall Street traders. Dus ik heb mijn camouflage aangedaan vandaag. Om zeker niet op te vallen tussen de finance bros. En ik ga jullie delen, trouwens, hoe dat je nog meer kunt maken dan de grote Nancy Pelosi. Want Nancy, die maakte 50%... tussen de 40 en de 70% volgens de Times vorig jaar. Dus die biedt daarmee Warren Buffett. Nancy Pelosi is actief in de politiek. Hoe zou dat nu komen? Volgens mij is Nancy gewoon geniaal. Het zal zeker niet aan insider trading liggen. Maar dus, er is een systeem waar je dat mee kunt bieden. En dat toon ik u in het Financial District hier in New York City. Zo, we zijn hier op Wall Street, de mythische plek van de bulls, de bears, de hedge fund managers en de Wall Street stockbrokers. En er is één vrouw en die biedt die allemaal en dat is de grote Nancy Pelosi. Ze maakt 50 tot 70% volgens de Times per jaar. Dat is meer dan Warren Buffett. Maar er is een manier dat je zelfs haar kunt bieden. En het is een manier, ik hoor er niemand over spreken. Het gaat allemaal over crypto en forex trading en ja, investeren in de stockmarket. Kijk, de stockmarket, als je daar investeert, moet al blij zijn dat je een rendement haalt van 11%. 11% op €100.000, wow, big deal. Met mijn business kun je veel meer maken, mannen. Al die mensen die courses aanbieden en lesgeven, hebben allemaal een business. Die hebben allemaal een bedrijf. Dat is het ding wat al die mensen gebruiken om actief inkomen te genereren, om dat te gaan investeren. Want ik zeg zeker niet investeren niet, nee, helemaal niet. Maar we hebben maar zoveel tijd en energie. Dus als jij verwacht dat je daar multiples op gaat halen, dan ga je van een kale reis terugkomen. Dat is het zo makkelijk was tegen iedereen. Investeren in je eigen business. Dat is het vehikel om echt multiples te gaan maken. Weer een prachtige dag. Mannen, we hebben zoveel chance met weer. Het is echt crazy. Gisteren zijn we naar Wall Street geweest, we hebben daar nog ads opgenomen. We hebben het gehad over Nancy Pelosi. En vandaag gaan we terug naar onze geliefkoosde plek. We hebben nu al een favoriet, Nomad. Dat is er super mooi. Deze ochtend heb ik ook nog calls gedaan. Ik heb ook nog een call gehad met een Dan en een Daniel van hoe dat die ook AI gebruiken. Dus vandaag gaan we daar nog content over shooten. GEO, SEO, wat het verschil is. Hoe dat je AI kunt implementeren, hoe dat je automatisaties opzet. En uiteraard gaan we het ook nog hebben over marketing en hoe dat je je business kunt elevaten met de nieuwe manier van content doen. Er was ook nog gesproken over de Andrew Media update. Fun fact, die Citybike is wel een hele smooth app, maar wij zijn er ook een beetje ingeluisterd. Dus je betaalt sowieso al een fee als je die elektrische gasten neemt. Als je deze mannen neemt, dan zijn je goed met een datepass. Maar ja, wie wil er zoveel moeite doen om te trappen? Die beestjes die gaan enorm hard, die elektronische. Hij betaalde sowieso een fee voor zoveel kilometer per minuut. Dus dat is eigenlijk basically hetzelfde als een Uber. Maar kijk, je zit wel in de stad. Dus dat biken is wel super, super nice. Day 5, New York City, let's go. Big L, rest in peace. Rest in peace. You wanna mess with this? One of the best
SEO versus GEO. Wat is het juist? Waarom is het belangrijk? En wat is het verschil? Uiteraard is Google nog een superbelangrijk kanaal. 88% van alle zoekopdrachten gebeuren nog altijd in Google, dus dat is nog altijd huge. Maar ChatGPT en Grok en dergelijke, daar worden dus heel veel vragen aan gesteld. Dus het is ook heel belangrijk dat je in jouw marketingstrategie rekening gaat houden met GEO. Met andere woorden, je kan ervoor zorgen dat je jouw website zodanig instelt dat die antwoorden verschijnen als eerste of in de top 3 of in de top 10 of wat dan ook. En de manier waarop dat je dat doet is een beetje gelijkaardig met SEO, maar je hebt daar een andere structuur voor nodig. Dus je moet vooral je content zo schrijven dat je... We hebben daar een blogartikel over geschreven. Grappig genoeg staat dat ook als eerste in Google. SEO versus GEO, als je daar meer over wil weten. Alright, we hebben het gewoon live in de flash. iShow Speed, die gast heeft echt miljoenen streams. En die is hier gewoon. Zie wat een huis en wat een gekte dat met zich meebrengt. iShow Speed. Damn. Zie wat dat teweeg brengt. Social media, enkel social media. Insane, dit is insane. Wow. Hoeveel mensen dat die hier kennen, dat is gestoord. Dat was een complete gekte. Komt hier aan in zijn Escalade, stappen 10 security guys uit. En echt als een celebrity komt hij hier gewoon aan met zijn, denk ik, Wu-Tang Clan vintage leren jas. Komt hij hier aangewandeld en begint hij zijn ding te doen. Ja, dat was heel vet. Ik denk dat dat nu gewoon de celebs zijn van deze generatie, deze tijd. Crazy. Fresh cut with good. Shout out. Made Man Barbershop. Voilà, dat is echt een New York experience dat we hier meemaken. Alright, dit waren onze dagen in New York. We hebben massa's content geshoot. We hebben zoveel gedaan, zoveel kilometers afgewandeld. We hebben opgemerkt dat de homelessness en heel de heisa rond New York en de criminaliteit dat complete bullshit is. Mensen leven hier in peace, basically. Er is een togetherness, ze hebben een geweldige ambitie. Service is altijd on point. Eten is hier fantastisch. Views na views na views hebben we gezien. We hebben ook iShow Speed gezien. We hebben de gekte gezien van de online wereld hier. Mensen zijn continu online, lopen over straat met hun gsm, lopen ingeplucht met hun oortjes te bellen en te doen. Dus de toekomst is digitaal. We hebben ook nog massa's gewerkt, heel veel werk verzet. Dat was ook wel vrij stressy. In België zijn ze al natuurlijk veel vroeger wakker, dus we moesten soms opstaan om 5:45 om een meeting te doen of meetings te doen. En we gaan ook zeker deze stad keihard missen. De vibe hier is gewoon bangelijk. Er is zoveel te doen. Maar goed, nu gaan we dus naar de Fort Lauderdale. Er worden 2 heel intense dagen ook. Ik ben heel benieuwd wat we daar allemaal gaan opsteken van alle agency owners dat daar gaan zijn en van de sprekers die daar komen. Dus see you in Fort Lauderdale. Miami. South Beach, bringing the heat. Can y'all feel that? Can y'all feel Zo, we zijn aangekomen in de Sunshine State, Florida, meer bepaald Miami. We zijn hier net geland. Het was wel een relatief stevig vluchtje, een beetje turbulentie gehad. Gelukkig was er wel wifi op het vliegtuig, dus we hebben nog wel een beetje kunnen doen. We zijn dus nu onderweg naar ons hotel. Uitpakken, settelen, iets eten, waarschijnlijk nog een jog doen, nog wat werken, dus alle content verwerken vooral. Ik ben vooral super nieuwsgierig om iedereen te ontmoeten en de agency owners van over heel de wereld hallo te zeggen en de hand te schudden. Welcome to the house. All right, taking you on a tour. Check out for YouTube, guys. Zo, ik ben hier in een villa in Fort Lauderdale op een mastermind dat gaat over
groeien met marketing en AI. En ik zit hier samen met de beste agency owners van Amerika en delen van Europa. Die beheren ad-accounts voor tal van andere bedrijfseigenaren. Dus hier zit letterlijk, als je alle budgetten van Facebook ads en Meta ads en Google en YouTube zou samentellen, goed voor enkele miljoenen spend per maand. En die maken volop ook gebruik van AI. Ook voor business-eigenaren, ook voor KMO's, advocatenkantoren, bouwbedrijven, noem maar op. Dus stel je bent een bedrijf met een toonzaal en je spendeert nu 5.000, 6.000 euro en je wilt nog meer impact gaan maken. Wel, dan kan ik heel wat insights met u delen dat u gaan helpen. Het is nogmaals duidelijker geworden dat het internet de allergrootste kans is, zeker nu dat AI alles aan het versnellen is, om uw business te doen groeien. Dus als jij in staat bent om letterlijk mensen dat nog niet bekend zijn met je bedrijf, om te kunnen toveren naar betalende klanten en die klant kan houden en natuurlijk heel het proces kan versnellen met AI, ja, dan ben je al ver voor. En dat is het ding in Amerika. Hier lopen ze heel ver voor. Ik ben er klaar voor dag 1, was al super intens. Ryan Clark kwam spreken. Hij doet 5 mil omzet per maand met zijn systemen. En hij is echt de diepte ingegaan over hiring, over de funnels, over de ads, over de copy. Over alle pitfalls, de zaken die hij heeft opgemerkt, die heel goed hebben gewerkt. En natuurlijk heeft Daniel Fazio zelf ook een taak gegeven over AI. En dat was huge. Ik heb heel veel nieuwe AI-tools en nieuwe processen geleerd. En natuurlijk ook gesproken met heel veel andere agency owners. En het gaat hem dan allemaal over die overtuiging dat je hebt dat ofwel gedebunked worden ofwel bevestigd worden. En dat is wel heel interessant om dat ook mee te maken en dat te ervaren. En dus vandaag, dag 2. Ik ben ook weer heel benieuwd. And the first day he called me and he was like, Dan, I don't think I could do this. Your biggest competitor is not the other company that's making more money than you. Maybe you're a good business owner, but as a sales manager, you suck. Hey man, we zijn hier met Dan Crowley, de co-founder en head of sales van Client Ascension. What is the best piece of advice you could give them in order to... Het is de laatste dag van de Amerika-trip. We zijn eigenlijk een beetje sad. Het is een bitterzoet moment terug naar België. Heel veel zin in enerzijds, maar anderzijds ook, we waren het hier net gewoon aan het worden. Gisteren was een hele mooie dag ook nog. Ik heb ook met andere agency-eigenaren gesproken over wat die doen voor hun cliënten. Daar ook heel veel van opgestoken. En heel goede connecties ook gelegd. Die mannen lopen enorm ver voor op ons, dat is wel duidelijk. Ik heb ook nog een supercoole podcast gedaan over sales met Dan Crowley. Die heeft duizenden sales calls gedaan. Managt ook een heel team en reviewt die en leidt dat heel team. Die doet uitsluitend dus internet leads. Dus dat was wel heel interessant, want dat komt er ook allemaal voor ons aan. Alles maar meer nemen mensen beslissingen online. Daar merken we vooral op dat die echt mijlen ver daarin voor staan. Dus hoe dat je die gaat closen en hoe dat je die sales doet voor eender welk bedrijf, de processen en zo, die gaan allemaal in België ook komen. Daar ben ik 100% zeker van. We gaan hier nog iets eten. En dan call it a day naar de luchthaven en back to Belgium.